De 65e editie van de avondvierdaagse is donderdag van start gegaan. Ondanks de hitte liepen duizenden kinderen hun eerste kilometers. Wat kunnen we verwachten? 4 dagen wandelplezier, net als al die 64 keren daarvoor. Heel mooie dagen, weersvoorspellingen zijn goed. Een beetje te goed op een paar dagen, dus dat houden we kritisch in de gaten. We hebben er niet echt een heel jubileum van gemaakt. Wat we wel hebben dit jaar is op de zondag voor de wat langere afstanden in plaats van naast de 20 kilometer nu ook de 25 kilometer die mogelijk zijn. Ja. En hoe werd dat ontvangen? Ik heb een heleboel positieve geluiden daarop gehoord van de fervente wandelaars. Dus ik denk dat het zondag druk wordt. Ja. En wat vinden jullie zo leuk aan de avondvierdaagse? Dat we dan kunnen lopen en dat we dan ook soms snoep krijgen. Dat je op zondag allemaal cadeautjes krijgt. De cadeautjes. Vooral gezellig hebben met iedereen en met de hele klas. Ja. Alles. Op het einde. Dat we het halen. Ja. En wat hebben jullie gedaan om je daarvoor op voor te bereiden? Ik heb me niet voorbereid. Ik ga gewoon lopen. Ik heb vanmiddag in het zwembad gelegen. Ik heb een waaiertje en ik heb ook 4 waterpistooltjes mee. Ik heb heel veel water bij. Ja, ik heb een waaier en zo'n ding voor je gezicht. Ja, zo'n spuitplant hebben heel veel kinderen mee. Ik heb een spuitje meegenomen waar je lekker op, als je het heet hebt, dat je lekker kan spuiten. Dus ik denk wel dat we het warm gaan krijgen, maar dan kan je een beetje afkoelen. Ik ga gewoon veel drinken en gewoon zorgen dat er een leuke dag van wordt. Zonnebrand en een waaiertje mee. We hebben inmiddels wat berichtjes uitgedaan voor de mensen langs de routes, de bewoners. Met verzoek om drinkwater aan te bieden als dat kan. Tuinslangen uit te gooien. We hebben morgen een vernevelaar hier staan. Via de contactpersonen van de deelnemende groepen. Ook laten weten om vooral zelf goed op te letten. Goed insmeren, petje op, luchtige kleding aan, schaduw opzoeken tijdens de pauze, dat soort dingen. Welke liedjes gaan jullie allemaal onderweg zingen? Heel veel. Alles Sugar Daddy van Roxy Dekker. Ja, Sugar Daddy! Zeker! En de andere klassieke vierdaagse nummers, die zitten er niet meer bij? Nee, officieel niet meer. Jawel. Vanaf nu niet meer. Jawel. En welke nummers zijn dat dan? Zigzaggen. Gewoon. Captain Jack. Hondje van de bakker. Hondje van de bakker, ja. En het hondje van de bakker hebben we veranderd naar het hondje van de hommel, omdat we een schoolhond hebben. En dan van je la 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 woef, hey la la woef, hey la la woef, hey la la. Groep nummer 34.